Marit Bouwmeester helle zilver bij het ziel en Epke Zonderland zette de vrouw op zijn kop met zijn sensationele oefening op het rekstok dat hij goud mee won. Ze genieten beide volop van het grutse onthaal in Den Bosch van de Olympische sporters. Meer dan 10.000 fans waren aanwezig op het plein en dat waren de volle meer als in het voor verwachte waard. Welkom thuis. Ja, dankjewel. Het is nog geen Friesland, maar is het goed? Ja, het komt aardig in de buurt toch? Dus het gaat de goede kant op. Ja, hoe is het Roos? Ja, leuk. Ja, ik dacht dat we nog een lange reis zijn, maar we waren gezellig in de trein en ik kom heel snel voorbij. Klinkt dat hees? Ja, we hebben natuurlijk een leuke Johan hier en Justin Jo en ik nog wel aardig wat schreeuwt in de herrie in het stadion, dus ja, dan krijg je het. Echt bizar hoeveel mensen hier binnen, echt leuk. Het is geen Friesland, maar het eerste stukje Nederland is ook best. Ja, dit stukje Nederland is echt prima. Is het inmiddels enig besef wat je presteert hast? Nou ja, ik ben wel onder de indruk van het internationale aandacht. En dan wist inderdaad was het los aan het maken. En ja, de aandacht in Nederland zal nog stik in grutte wijs, denk ik. En nou van huldiging naar huldiging? Ja, we hebben aardig wat voor de boeg, denk ik. Dus we hebben een leuke weekend. Ja, volgens mij is het nu een feestje in het dorp. Dus ja, het is echt leuk best als we er nog een mooi feestje voor kunnen maken. Ik geniet ervan. Ja, dankjewel.